Maar nu hebben we het over het boek Niet Welkom. Het hoeveelste boek is Niet Welkom dat nu van jou gepubliceerd is, Debbie? Ik denk het 23ste. Ja. In de hal bij binnenkomen, daar heb je een lijstje gezien van een aantal titels. Als je het niet gezien hebt, dan kun je straks bij het buitengaan ook wel eens kijken. Er staan er in principe 47 op, maar er waren ook een aantal vertalingen bij. Ja. In het eerste hoofdstuk, Klaar voor de vlucht, maken we kennis met een van de hoofdfiguren. Of laten we zeggen, de hoofdpersoon van het boek. En die heet Rick. Hoe oud is Rick op dat ogenblik, Daddy? Rick is op dat moment 13 jaar, 13 à 14 jaar. Ja. En welke persoon had je voor ogen toen je Rick bedacht? Wel, Rick is eigenlijk een gefingeerde figuur, maar hij is samengesteld uit verschillende kinderen die ik ken of gekend heb uit de familie. Ik denk aan mijn oom Jozef. En hij heeft me nog heel veel verteld over die periode. Hij is 97 jaar geworden, had een enorm geheugen, dus die kon daar veel over vertellen. Maar dan heb ik ook verhalen gehoord van andere mensen. Een meisje dat brieven smokkelde in de buurt van Turnhout. En al die verhaaltjes heb ik samengeweven tot Niet Welkom met Rick en Alice. De papa van Rick die wordt gemobiliseerd en moet gewonde soldaten gaan verzorgen in het fort van een vreemde. Bestond dat fort of bestaat dat fort nog? Of wat kunt u daar meer over vertellen, Debbie? Of het nu nog bestaat, weet ik niet. En het was ook niet een echt fort, het was wat men noemt een retranchement. En iets waar men zich kan achter verschuilen, vermoed ik. Maar men heeft mij altijd verteld dat onze bompa gemobiliseerd werd en naar een fort in de buurt van Lier moest. En dan heb ik eens op de kaart van een zekere generaal de Guise gezien waar de forten allemaal lagen rond Antwerpen. En dan heb ik er Vreemde maar uitgenomen. Heb je, een klassieke vraag, heb je veel opzoekingswerk moeten verrichten om dit boek te schrijven? Ja, ik had al een boek geschreven, dat is intussen 12 jaar geleden, misschien nog langer. En dat heette Meester Ernestine. En dat was een novelle. En dat ging over een vrouw die alles op zich moest nemen terwijl haar man ook aan het front was. En daarvoor heb ik veel opgezocht, interviews afgenomen, in archieven foto's gaan opzoeken, teksten. En heel veel van die dingen hebben ook nu als basis kunnen dienen. Maar ik heb er dan nog wel veel kranten bij opgezocht. Ja, want hoe lang heb je aan dit boek gewerkt? Wel, dat kun je niet in uren uitdrukken, maar daar zijn 5 jaar overheen gegaan. En eerst een idee, Steven en Celle die mij aan het schrijven kregen. Maar ja, dan zijn we verhuisd in die periode, dan wordt er een kleinkind geboren en ja. Dan gaat dat eigenlijk voor, hè? Dan wordt het boek weer even aan de kant geschoven. Het boek gaat over de Eerste Wereldoorlog en vluchten.
Heb je bewust voor dit thema gekozen omdat in 2014 de Eerste Wereldoorlog met tal van activiteiten wordt herdacht? Of zit er een andere bedoeling achter? Wel, eerst waren het vooral Selle en Steven die kwamen kijken naar die foto's, de familiefoto's, want we hebben nog heel wat foto's uit die periode bewaard. En die zeiden, daar moet je iets mee doen. Zo'n schat aan informatie, daar moet je toch iets mee doen. En dan kwam 2014 eraan, dus het was het juiste moment. Een gelukkige samenloop van omstandigheden. Inderdaad.